Het meest opvallende was in Drachten troffen. Het liep zuiver wel op een servicecentrum voor hemtelers. Daar hebben we een soort werkplaats aangetroffen waarin al een aantal zaken die gebruikt worden voor de kwekerij in kleermaker worden en die kon zo vervoerd worden naar de kwekerijen. Dat is wel erg opvallend, dat hebben we de laatste tijd in Friesland in ieder geval net aangetroffen. En dat zei ik wel wat over de mate waarop in een oor organiseren wie. Het is net lukraak bij elkaar gooit, dit is echt goed terugtocht. Terugtocht, dat lijkt het professioneel. Drachten is meer een van de alve locaties. Hier onder de reek van de Ljouwte Vleerbasis wie het ik raak. Een kwekerij maar zo'n 1000 hemplanten. Compleet met instructies, zal ik het wel. Maar die, op het eer goede organisatie, het ik een groot nadeel. We zijn al ruim bezig met het onderzoek vanaf 2015 ben we al bezig. Omdat we in een aantal plakken onder de Drachtse Compagnie en de Griek zeggen dat we qua inrichting van een aantal hennepkwekerijen echt een soort overeenkomst nu in. En op basis daarvan ben we een onderzoek starten en dat het juurt laat tot een aantal aanhoudingen. Want je vindt die twee kwekerijen neem ik al met die overeenkomsten. En hoe ga je dan verder? Want dan ben je nog net zeg maar bij de mensen die erachter zitten. Nee, maar goed, dat is een stuk tactisch onderzoek wat we door hebben. We hebben natuurlijk er een aantal methodes voor om inzichtelijk te maken van hoe je, wie bij een kwekerij komt. Dat kan ik natuurlijk nog niet hebben. En op basis daarvan proberen we met een aantal middelen om te zien van wie is er steeds actief. En op basis daarvan komen we dan tot een verdachte. Naast Ljouwte er een kwekerij oprollen op een gediek. Er binnen 4 mensen aanhouden. 3 mannen en een vrouw. De hoofdverdachte werd in Drachten, een 54-jarige man. En een hoofdverdachte 48 jaar in Assen. En nog een man uit Drachten en nog een vrouw uit Assen. Je zou een tinken kennen dat er deze inval noordelijke koffieshops in de problemen komen. Maar de politie kan dat net bevestigen, omdat ze net weten wat de wiet hinnegong.